Het voetbalseizoen zit erop, de velden worden al vervangen zoals u ziet en voor onze club is het tijd om terug te blikken. 23 unieke clubs ging ik langs dit seizoen. Allemaal met een mooi verhaal, maar één met een thee- en bierluik. Wie hier bij de Patrijzen wel eens heeft gevoetbald, kent hem vast, het thee- en bierluik. Volgens mij hebben ze hem nergens anders in Zeeland, hier dus wel. En hoe lang is dat luik hier al, Janine? Sinds 1971 bij de realisatie van deze kantine. Wat een uniek idee. Ja, hij heeft al heel wat opgeleverd. Nou zit de voorzitter in de kleedkamer, dat is niet vaak het geval. Heb je nog iets met de kleedkamer? Ja, natuurlijk. Ik voetbal elke week nog mijn voetbalwedstrijdje. In het damesteam? In het damesteam. We werken wel samen met Nieuwdorp, maar er is hier nog steeds damesvoetbal. Nou is het damesvoetbal overal in opkomst, maar hier is het al jaren zo, hè? Ja, klopt. We zijn in 1970 begonnen met een damesteam en sindsdien hebben we altijd voetballende dames gehad. Cruijff nog eens door het dorp rondgeleid? Ja, dat is ooit in 86. Was de eerste keer dat Ajax in Zeeland kwam. En toen hebben we voor het 75-jarige jubileum een wedstrijd tegen Ajax kunnen organiseren. En dat was een tijd dat Johan Cruijff de trainer was. Ja, ik heb toen 2 dagen met Johan Cruijff op pad geweest. En een bijzondere ervaring moest zijn, ook een hele bijzondere man. Ik ben hier zelf ook al een aantal keer geweest, vooral met de voetbalschool die hier jaarlijks wordt gehouden, waar echt de toppers naartoe worden gehaald. Hebben jullie nog meer van dat soort activiteiten? Ja, we zijn zeker maatschappelijk gezien een heel actieve club. We hebben hier in deze omgeving toch wel bijna beroemde voetbalschool. Waarvan we vorig jaar de 10e editie hebben gehad. Met Danny Blind toen, hè? Danny Blind was erbij, ja, klopt. Wat was het leukst? Partijtje. Partijtje? Ja. Dan moeten we dat nu weer gaan doen, partijtje. Ja! Maar toch niet de hele training? Nee. Ik stel voor dat we ons eerst een beetje warm maken. Ja. Of niet? Ja. Anders krijgen we blessures. Ja. Henk, voorzitter van WAS. Ja, zit de stemming er nog een beetje in bij deze club na de degradatie? De stemming zit er goed in. En wij hebben binnen WAS een sfeer wat zeer zeker omschreven kan worden als goed. Zowel bij voor- als tegenstand. Ja, dus deze tegenslag kunnen jullie hebben? Deze tegenslag hadden we graag anders gezien. Zeker als voorzitter. Ik ben wat dat betreft een winnersmentaliteit. Maar we moeten ook kijken naar de beschikbare middelen die we hebben. En aan het begin van de competitie wisten we dat het zwaar zou worden. De trainer, de staf, de jongens hebben er alles aan gedaan, maar we komen tekort. En dan kan je aan de ene kant zeggen, nou ja, dat is een hard gelach. Aan de andere kant denk ik, je moet positief denken. We hebben er ook heel veel goede momenten uitgehaald. En dat helpt ons weer verder in de derde klas, denk ik. Hoe lang is het jouw club al? Bij mij is het een jaar of 10 is het mijn club sinds mijn zoon hier voetbalt. En sinds 3 jaar is het mijn club als bestuurslid. En hoe mooi is deze club? Het is een hele mooie club en als je dus rondkijkt kan je dat natuurlijk ook zien. Vanaf dit jaar hebben we een nieuw kunstgrasveld. We hebben we staan erop, hè? 5 velden in zijn totaliteit. Perfect complex, fantastische kantine, eigenlijk geweldig bestuur. Ja, wij hebben alles. De roep om kunstgras was er al lang op Zeeuws-Vlaanderen. Ja, waarom is het jullie gelukt? Wij hebben het in combinatie gedaan met de RKHVV. De atletiek? De atletiek, ja, inderdaad. Daar zit de stichting boven en dat heeft zijn voordelen wat betreft de BTW-constructie. En daarom is het te financieren. Want het is natuurlijk een eigen complex. We hebben er nu een stichting boven hangen die eigenlijk het complete complex beheert. Waarvan wij het huren. En op die manier hebben wij ook via de gemeente subsidie meegekregen en het kunnen realiseren. Supporters, geen enkele club kan zonder. En daar staan wat fanatiekelingen langs de Zeeuwse velden. De 12e man of vrouw die alles voor de club over heeft. Ik ben Cor Bouwman, ik ben 77 jaar en ik ben supporter van DFS. Ik voel me echt op mijn plaats hier, samen met al die mensen die elke zaterdag hier ook zijn. Het is een club helemaal toppie. Ik ben Leen de Visser, ik ben supporter van VV Bevelanders al jarenlang, sinds 1953. Het belangrijkste van allemaal vind ik toch het supporteren van het elftal. En van alle elftalen, zeker ook voor de jeugd. En ik heb er heel veel plezier van. Ik vind Bevelanders een hele fijne club. En ik mis ze zaterdags, als er geen voetbal is, dan echt waar, dan is het voor mij geen zaterdag. Ik ben hier elke zaterdag bijna op de voetbalvelden, want ik heb 3 kleinzonen die hier ook voetballen. Dus dat is zaterdagsmorgens weg en zaterdagsavonds terug.
Dus dat is, we zitten eigenlijk een hele zaterdag zit ik eigenlijk op het voetbalveld. Naar voetbal te kijken. Hey, jullie zijn mannen gewend natuurlijk als vaste supporter, maar ik ben nu toevallig een vrouw. En ik ga 40 jaar mee met de sport. Ik zit nu hier zo op de tribune van SK-NWK en hier volgt men altijd de wedstrijd. Ik kwam elke zaterdag mijn eerste elftal supporteren. Ja, dat is mijn dag. Ik word daar blij van. Ook wel eens boos, emotioneel. Maar ja, dat neemt voetbal met zich mee. We gaan met een vast clubje. We rijden om de beurt. De harde kern, zo worden we ook genoemd. Zo worden we ook genoemd door sommige mensen. En ik ben er eigenlijk wel trots op. Dat Zeeland boordevol voetbaltalent zit, lieten de jeugdspelers zien. Van 8 tot 17 jaar, allemaal hadden ze een truc bedacht. Het nadoen daarvan liep niet altijd even soepel. Zo hé. Ik ga goed opletten, even kijken. Nou, dat is een goede truc. Oefen je hier vaak op? Het is een soort dans. Waar halen jullie ze vandaan, joh? Laat maar zien. De lucht in met die bal, dat is de bedoeling, hè? Lopen, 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 lopen. In één keer goed. Zo! Doe je dat vaker? Ja, dat leer ik hier. Wow! 10, 11. Zo! En gewoon doorgaan. De Zidane als passeerbeweging. Kijk eens aan. Nou, zo moet het dus. Wow! Omhoog wippen en omdraaien. 1, 2. Zo hé. Dat was hem, hè? Wat vond jij de beste truc van dit seizoen? Ga naar omroepzeeland.nl/stem nu en kies je favoriete truc. In de finale uitzending van dit seizoen wordt de beste truc gekozen. Elke club kent hoogte- en dieptepunten. Onze clubiconen kunnen erover meepraten. Ja, het hoogtepunt was natuurlijk het kampioenschap. Dat was een wemeldingen. Seizoen 66-67. Maar toen hadden we ook een goed elftal. Ja, volgens mij is dat, even kijken, deze foto. Ja. En wie zien we daarop? Dat is de trainer Jan Meesters, ja. Adrie Bruinhoven. Dat ben ik zelf, zou je misschien niet zeggen. Toen had ik nog meer Pieter Koster, ook heel bekend. Ja. Frans Akkerman. En dat was de beste ploeg waar u eigenlijk in het eerste heeft gespeeld? Ja, dat was allemaal achterhoede zo. Ja, en toen gingen jullie met deze ploeg naar de derde klasse? Toen gingen we naar de derde klas. Ja. Ik zat altijd in de categorie van als er een partij gekozen werd, werd Gerard als laatste gekozen. Ja. En dan zei die tegenpartij, doe hem maar naar die andere, want wij hoeven Gerard niet. En zo, in die klasse zat ik zo ongeveer. Toch geen trauma's aan overgehouden? En voor de rest geen echte trauma's aan overgehouden. Nee, maar als bestuurder was je wel heel veel waard, want ja, de club is in al die jaren heel veel veranderd, denk ik. Ja, toen is op een gegeven moment oud-voorzitter Vergop naar mij gekomen en dat was bij mij thuis. En die heeft gezegd, jongen, het voetballen heb ik zo eens aangekeken en dat wil niet echt lukken bij jou. Maar je hebt een leuke opleiding en jij moet eigenlijk maar een spanningmeester worden in een nieuw bestuur. En Vergop was zo'n man, als die wat zei dan was het ook gelijk wet, dus daar kon je niet meer tegenin. Ja, geen weerwoord kunnen geven. Geen weerwoord en toen ben ik in 81 in het bestuur gekomen, zeg maar. Ja, op een gegeven moment, in het tweede seizoen dat ik in het eerste speelde, waren we net gepromoveerd van de derde naar de tweede klas, een heel goed jaar gehad. En kwam er belangstelling uit Amsterdam en Rotterdam. En daardoor werd ik uitgenodigd bij beide clubs. Dan heb ik 3 proefwedstrijden bij Ajax mogen spelen en 1 bij Feyenoord. Dat lijkt me een fantastische ervaring om bij dat soort grote clubs mee te mogen trainen. Ja, dat is zeker. Dat is iets, als je de aanbieding krijgt om daar naartoe te komen. Maar wedstrijden gespeeld dus ook? Wedstrijden, 3 keer bij Ajax, 2 keer in Noord-Holland, 1 keer tegen Club Brugge. En met Feyenoord heb ik tegen KV Mechelen mogen spelen. Wat doet dat met jou, dat je erelid bent van die vereniging? Nou, dat doe je wel wat. Want ja, zo vaak, zo gul zijn ze niet met het erelidmaatschap bij Kloetingen. Dan moet je echt wel wat gepresteerd hebben. En dus wat dat betreft was het wel een cadeau dat je daar wel trots op mag zijn. Ja. Hoe blij ben je dat je na het fietsongeluk weer gewoon naar het Westerloopark kan nu? Nou, dat is natuurlijk was een hele happening toen voor het eerst tegen Hoek. Dat ik die jongens toen dat shirt met al de handtekeningen overhandigde. Nee, dat was echt geweldig. Ik heb het steeds gezegd toen ik daar met revalideren was. Het was de laatste wedstrijd van dat seizoen. Tegen Hoek. Ik zeg, die wil ik meemaken.
Nou, ik begreep dat je ook penalties hebt genomen in het eerste van DFS. Ik moest straks op Kevin penalties gaan nemen. Heb je nog een tip? Nou, de tip is niet zo belangrijk. Kevin heeft hele slechte ogen, dus die moet erin gaan. Geen probleem. 5 van de 5? Zeker weten. Een keeper met slechte ogen? Ja, dat is apart. Dat kan allemaal bij DFS. Nou, dan ga ik eens aan de vraag hoe dat zit. Tijdens mijn bezoek aan de clubs sprak ik ook met de trainers. Van de hoofdklasse tot en met de 5e klasse. Stuk voor stuk oefenmeesters met passie voor het voetbal. Als je iets wil bereiken, moet je er veel voor over hebben, vind ik. En dat was dit jaar toch een stukje minder. Ja, en je wordt opgevolgd door je assistent. Dat is een beetje beleid van de club, heb ik begrepen. Hè? Ja, klopt. Maar het is goed om in een club te komen en dan leer je ook de mensen kennen. En wat ik misschien niet goed doe, doe hij beter. Ja, want Patrick, dit jaar meegelopen en volgend jaar mag je het zelf gaan doen. Ja. Ik hoop hetzelfde kunnen Nievenaren. Ja, dus je hebt ook wel wat van hem geleerd het afgelopen jaar. Bij Lieden kan je altijd. En Silvan, jij blijft bij de club betrokken, hè? Ja, absoluut. Ja. Wat ga je doen? De C1 sowieso, misschien de C2. En ja, buiten omdat de West-Vlaamse selectie, dus volle voetbal. Oh ja, ook bij de jeugd? Ja, ook de jeugd. Wat is dat voor team? DNC-lichting en dan 11 dorpjes aan deze kant. Dus de West-Vlaamse selectie en dat zijn de betere spelertjes van alle clubs. Dus. Veel talent aan deze kant? Ja, best wel. In ieder geval toch leuk talent, dus als ze maar enthousiast zijn. Ralf, jouw eerste seizoen als trainer bij HVV. Wat voor selectie is het achter ons? Een hele leergierige selectie. Waar heel veel uit te halen valt. Ze doen het eigenlijk al ontzettend goed, maar het kan altijd beter. En daar moet je als trainer ook naar werken, denk ik. Ja, dit seizoen gaat redelijk goed. Leuk voetbal. We worden nooit weggespeeld door ploegen, dus ja, dat stemt tot tevredenheid. Harro, trainer van Oostkapelle, maar jij hebt ook jarenlang bij deze club gespeeld, hè? Ja, dat klopt. Ik heb eigenlijk sinds 87 hier komen voetballen. En dat heb ik tot denk 2001 of zo gedaan. En even buiten beeld geweest en toen als trainer hier aan de slag gegaan. Ja, dus we hadden je eigenlijk ook als clubicoon kunnen interviewen vandaag. Ja, dat had misschien gekund, ja. Toch hou je het al lang vol, 4e seizoen. Ik heb begrepen dat ze bij Oostkapelle graag nog langer door wilden, maar jij zegt het is mooi geweest. Ja, de spelersgroep wilde graag nog wel verder en dat streelt je wel. Hè. Dan moet de keuze die je dan moet maken is soms wel wat lastiger. Maar ja, ik vond het even genoeg. Ik heb al die jaren met die gasten bezig geweest. Sommige heb ik nog mee gevoetbald. En ja, op een gegeven moment is het ook wel nodig om een andere uitdaging voor jezelf aan te gaan. Jamie, trainer van Zeeland Sport. Klein clubje in Vlissingen. Wat vind jij het voor club? Ja, het staat, Zeeland Sport is staat al heel lang bekend als een gezelligheidsvereniging. Ze hebben een aantal jaren gehad dat ze wel potentie hadden om wat hoger op te spelen. Ja, nu is het gewoon een 4e klasser en dat moet het op dit moment gewoon blijven. En, ja, je hoopt natuurlijk in de jaren dat het wat beter wordt, maar goed, moeten er ook andere dingen ook wel goed geregeld worden. Nieuw bal, Arnoud. Kaats. Goed. Nou zie ik tussen die spelers al een hele oude speler lopen. Ja, ja, precies. Gerard de Nooijer, die treedt zelfs bij jullie mee, speelt ook wel eens mee geloof ik, hè? Hij speelt, uit het eerste halfseizoen heeft hij wat meer gespeeld. Natuurlijk even interim coach geweest van Dort. En ja, de laatste tijd, als hij kan trainen, traint hij mee, maar hij heeft ook wat last van blessures. En, is het wel leuk dat hij mee doet of bemoeit hij zich te veel mee? Nou, dat valt wel mee. Dat vind ik wel heel positief aan hem. En hij wil gewoon lekker voetballen. En ja, we kennen elkaar ook al wat langer van vroeger natuurlijk. Dus, ja, het is leuk dat hij erbij is. Ja, absoluut. Vrijwilligers, ook geen Zeeuwse club kan zonder. Zij houden de vereniging in stand. Dag en nacht staan ze klaar voor hun clubpie. Op maandag ga ik altijd met de ledenadministratie aan de gang. En de andere dagen doe ik de mail van de wedstrijden, gemeenschappelijke wedstrijden en competitiewedstrijd. Dat doe ik allemaal omdat ik westsecretaris ben. Ik ben Rien van der Marel. Ik ben vrijwilliger bij Relandia. En ook gelijk bij het klusteam. Ik verzorg 's maandags de papiercontainer. 's maandagsmiddags om 1 uur dan beginnen wij hier met het klusteam. Dan begin ik de kleedlokalen schoon te maken. Als ik dus klaar ben met mijn werk en het moet gedaan worden, dan wil ik nog alles hier op deze maaier gaan zitten om te helpen maaien. Want ook dat doen wij bij de VV Relandia, omdat wij dus geprivatiseerd zijn. Ik ben Dave van der Voorde, leider van de BW2.
vrijwilliger met mijn maatjes hier achter mij. Ik spreek namens de hele groep vrijwilligers, want die zijn er natuurlijk heel veel. Anders zou zo'n club niet kunnen bestaan. En wij proberen voor de Meeuwen zo goed mogelijk in te lossen als er wat moet gebeuren. Ik ben Willem Overbeek en ik ben vrijwilliger van het G-team. En ik doe met Angela samen hier het voetbalgebeuren regelen. Wat we kunnen doen, dat is met de voetballen voor de gehandicapten en dergelijke. Om dat ook een beetje voor die jonge lui en wat ouderen ook een leuke tijd mee te maken. Dat ze hier ook lekker kunnen voetballen op het terrein van WS. Ik mag even schieten. Achteruit. Dat is het al. Dat is mij. Komt ie weer, Jan? Kijken naar de... Goed zo. Elke week testte ik de keeper van het eerste elftal van onze club door het nemen van 5 penalties. Kevin Verboom van DFS was de beste. Bij hem wist ik maar 2 keer te scoren. Kevin, jij bent de keeper van het eerste. Ja, dat klopt. En ik begreep van Huib dat het met je zicht niet helemaal goed zit. Hoe zit dat? Nou ja, het kan beter, maar ik sta nog steeds op goal en ik hou ze er nog steeds uit. Dus met penalties heb je daar geen last van? Nee hoor. De recordhouder heeft er 2. Ga jij voor 3 tegenhouden? Ik hoop het. Ik heb het nog nooit gezien, dus we even kijken hoe je ze inschiet. Dus je weet niet wat mijn slechte hoek is? Nee. Nou, ik ben benieuwd. Hey, Okay. Bedankt, succes hè? Succes hè. Woe! Oh, je had hem bijna. Oh! Weer in het dak. Oh! Kijk, de laatste. Oh! Goed gedaan, man. Recordhouder. 3 mis. Nou ja, met dat zicht van die gozer is niks mis. Topkeeper, die Kevin. Volgende week zondag zie je in de slotuitzending van onze club de prijsuitreiking van de keepers. En wordt bekend welke jeugdspeler de beste truc heeft laten zien. Graag tot volgende week.